Hallo allemaal, helemaal geweldig dat je kijkt naar Loco vs. World. Ja, ik heb mijn uiterlijk een klein beetje aangepast, maar het is een beetje old school Loco van een van mijn eerste video's. Maar jongens, vandaag gaat de how-to video over hoe kun je nu alleen met je vrienden praten in GTA. En jongens, ik ga het je laten zien. Standaard. Al ga je naar je inventory menu, daar hou je de backknop ingedrukt of select op je PlayStation. Dan scroll je helemaal naar beneden, staat er chat. En nu praat ik met iedereen in de channel. Oké, ik zit nu, zoals Wesley, die kan mij nu horen. Maar, jongens, dat kun je heel makkelijk veranderen als jij met je teammate zit. Of met je crew, dan verander je dat naar crew, zodat alleen je crew jou kan horen. Of je verandert het naar friends, als die mensen nog niet in je crew zitten. Dus gewoon je vrienden zijn op Xbox en ze zitten in de game. Kun je met je Xbox vrienden praten, niemand anders hoort het dan. Erg handig als je rondgaat om mensen te killen en zo, horen zij dat alleen en niet de hele server. Dan heb je nog crew plus friends. Dat zijn je vrienden en je crewmembers. En nobody. No one. Niemand zal je nu horen op dit moment. Gewoon je microfoon staat uit in de game. Toch wel raar dat ik dan even goed nog met mijn mond beweeg op het moment dat ik erin praat. En jongens, als het jullie niet lukt, als jullie in een party zitten, om net als ik mijn mond te laten bewegen, heb ik ook nog een tip voor jullie. Dan ga je naar je party toe. Kijk, dan ga je naar party options. En die staat nu op game chat. Je kunt hem op party chat zetten. En dan hoor je iedereen. Dat hoor je ook. En nu weer game chat. Dan zit je alleen in de game. Dus dat is heel snel direct vanuit je party. Kun je gewoon direct heen en weer switchen. Dat iedereen je hoort of juist niet. Dus zo werkt dat allemaal, mocht je het afgevraagd hebben. Dus ik bedank jullie enorm voor het kijken. En ik zie jullie de volgende video weer. En jongens, bedankt voor het kijken. Bye bye. Oh, moet ik niet van jullie wegdraaien. Maar goed, ik zie jullie de volgende keer weer. Ik ga even douchen, maar kijken, al die vlekken op mijn gezicht en zo. Ik heb even net een ruzie gehad met de politie. Dus nogmaals, bye bye jongens. Hey, vliegtuig op de achtergrond, wat leuk. Maar nogmaals, bye bye.